Friesland is verljochten. En dat is net omdat we van die tjustere loften hebben, maar omdat er een storing is. Sinds maandagochtend hebben we een storing in het aansturen van de straatverlichting. Dat wordt altijd elke ochtend en avond met een signaal verstuurd naar de straatlantaarnpalen. Maar dat werkt niet meer. Daarom had Liander besloten de lanternepjellen voor eerst aan te houden. We hebben ervoor gekozen om vandaag even de straatverlichting wel aan te zetten. Zodat iedereen gegarandeerd vanavond ook stroom heeft en licht heeft in de wijk. Want we vinden veiligheid het allerbelangrijkste. De storing leidt bij 2 skekelkosten in iets extra deal. Bij Burgum en aan de eerste kant van Ljout. We zijn in 2 onderstations waar de storing zit. Zijn we alles aan het checken, ook aan het testen. Om het hopelijk zo snel mogelijk op te lossen. En zo gauw als mogelijk is... Het aansturen van die lantaarnpalen en sturen van dat signaal... komt wat meer bij kijken dan alleen een knop omzetten. Dus dat vraagt ook wat meer tijd. We zijn er druk mee bezig om het te repareren. Dat is op dit moment lastig te voorspellen. Maar onze monteurs werken de hele dag door tot 's avonds laat om het zo snel mogelijk opgelost te krijgen.